nou mijn zoon, toen waren we op vakantie met mijn ouders. En toen waren we bij het strand en het was wat mistig. En toen zag ik een lampje in de vierten. En ik vroeg wat is dat? Toen zei mijn van, dat is een vuurtoren, ik heb hem wel even zien. Nou, toen wie het gebeurd. Ja, toen is begonnen het verzamelen. Verzamelen zit ik al wat in de familie. Van mijn mama kan. Mijn Beppe die verzamelde ik heel veel spul. Ja? Ja. Geen vuurtoers? Nee, geen foto's. Nee. Maar die verzamelde postzegels. En die weekte ze dan van de Anse-kaart aan. En dan kreeg ik de Anse-kaarten met vuurtorens. Ik heb nou iets van 6000 Anse-kaarten. Met vuurtorens erop. Hier maakt mij al jaren Anse-kaarten van de Brandaris op de Schelling. Dat is gewoon één album met al die... Alleen van Brandaris, ja. Ja? Ja, Zo. foto's. Hoeveel ben je dat ervan net? Ja, een paar 100. Ja, vroeger zou ik wel vuurtorenwachter willen worden. En ik heb 7 opleiding die in. Maar toen ben ik erachter gekomen dat het net echt wat voor mij is. Nee? Nee, ik ben heel slecht in wiskunde, dus dat, Oh. en natuurkunde. Dus dat lijkt me net echt. Ja, tegenwoordig ben ik in vuurtorenwachters meer. Ik ben al 7 verkeersambtenaars. En dan ben ik nog maar weer vuurtorens in Nederland die bemand binnen. En wat was nou? Ik werk hier nou in het tuincentrum. Dat is heel wat oors. Ja, weet ik heel leuk. Ja. Dit is een vuurtorenlamp, het vuurtoren van Den Helder. Deze heb ik won mijn loterij van de vuurtorendag van de vuurtorenvereniging in Nederland. Ja, er zijn meer leden van de vuurtorenvereniging, maar iets van 400. Oh ja? Ja. Nog zijn er mensen die dit ook als hobby hebben? Ja, klopt. Ja. Oh? En de ene die verzamelt echt postzegels puur of die houdt meer echt van link reizen of foto's meidje. Ja. En doe alles? Ja, eigenlijk wel. Ja. Vaak die we wel naar de CETA. Ik ben dit jaar naar Italië geweest, naar Venetië. Daar heb ik een paar vuurtorens bezocht, en Genova. En Duitsland, Lindau. En ja, heel vaak als we ergens in gaan, dan zie ik wel plakjes op mijn vuurtorens. Ja. Ja, en de vriendin vindt het ook goed? Nou ja, die heeft net zoveel mijn vuurtorens, maar die vindt het wel leuk om ze te bezieken. Ja, die had ik wel van reizen, dus dat... Ja, de meeste spullen die hem wel in dit keer net in het hele huis. Dat vindt ze net goed. Dat snap ik wel. Ja? Ja, jammer. Ja. Het is wel jammer dat je dan net helemaal dezelfde interesses had. Nee, dat klopt. Maar ja, het qua reizen willen, dat vind ik wel het leukste eraan. Zo op ziekje en komen wij nog net kalm best. Dat vind ik ook het mooiste.